Veel vogels broeden tussen 15 maart en 15 juli. Tijdens het broedseizoen is het verstoren, verplaatsen of verwijderen van nesten wettelijk verboden. Ook als je een verbouwing had gepland staan, zoals het vervangen van je dakgoot en er blijkt een nest in te zitten. In en om het huis zal je ook vaker jonge vogels op de grond zien zitten. In veel gevallen hoef je niets te doen. Zoals in dit filmpje zie je een jong op de grond zitten en maken de ouders bij het benaderen veel herrie en vliegen laag over. Dit doen ze om een jong te beschermen. Deze voeren ze de laatste dagen via de grond tot het jong kan vliegen. Is een jonge vogel gewond, bel dan de lokale dierenambulance of vogelopvang en vraag om advies.